Dat had je nou niet hoeven doen. Is mama er niet? Ja, ze komt straks. Oh, nou, dan is al bezet, denk ik. Ja, zeker, ja. We hebben iets te vieren. Vanaf aanstaande maandag ben ik de nieuwe directeur zakelijke relaties van de Ducro Investeringsbank. Wat goed, gefeliciteerd. Dank je. Nou, dan zal ik jullie niet verder storen. Veel plezier. Ho, ho, ho. Wacht even. Eerst mijn pasta saus schroeven. No shit, kun jij koken of is het uit een pakje? Ja, uit een pakje. Pappardelle con funghi freschi e salvia. Nee, dat smaakt heerlijk. Nou, dat is goed bewaard familiegeheim. Misschien dat ik je het recept ooit eens geef. Hè? Kun je Felix verrassen? Oh, ja, misschien wel, misschien niet. Ja? Trouble in paradise? Ik heb mijn Felix heb ik ingeschreven voor een danswedstrijd voor gemengde paren. Mezelf als Lucinda en hem als Felix. En nu mogen we meedoen aan de wedstrijd. Oh, voor de grap? Nee, totaal niet voor de grap. Nou, waarom dan? Nou, gewoon. Ik vind het belachelijk dat je alleen als gemengde paren mag meedoen aan topwedstrijden. Waarom mogen twee mannen of twee vrouwen niet gewoon deelnemen? Nou, geen idee. Ik heb een beetje achterhaald idee, lijkt me. Precies. Ik vind het belachelijke onzin. Discriminatie en beledigend. Maar Felix wil niet meedoen. Nou ja, ik had hem al beloofd dat ik het uit mijn hoofd zou zetten, maar dat heb ik dus niet gedaan. Mm-hmm. Dus je bent een beetje gaan drammen, jouw kennende. Nou ja, hij is het wel met me eens. Maar hij wil alleen niet knokken voor zijn mening. Dat is toch laf? Nou, misschien heeft hij een hele goede reden om niet mee te willen doen. Misschien, maar dan is er altijd wel een reden om weg te lopen, toch? Ja, weet je wat het stomme is? Ik heb hem ingeschreven omdat hij houdt ervan. Hij houdt van dansen en hij is ook nog eens een keer belachelijk goed in. Mm-hmm. Maar misschien een beetje minder aandringen, een beetje minder veroordelen. Kan helpen.